Ja, doe je. En je zit hier de hele dag? Oh, het wordt tijd af vanzelf, maar net. En waar heen we het dan hoor? Wat bedoel je? We hebben het nu over het geweldige feest dat Marathon binnen is. En Marit is uw spaak en bebbesisser. Ah. Dus dit kan nooit mooi. Dat we zijn zo grutskes wat we zijn nu ontbekomen. En het het ziel een beetje van je? Dat zal ik niet vertellen. Nee, het ziel had ze van een memmekant. En het fanatieke had ze van de bouwmeesterkant. Nou, Jim, nog vroeger maar haar om men zeggen niet meer. Nou, dan hier weer u natuurlijk, maar bekwaam. Ja, dat hoort net al in de zin, ja. Dan moest het echt weer. En dat we nou het schrijven weer, dan moest hij zien. Je altijd even vragen van u. Hoe gaat het dan met schrijven? Ze maken één keer een woord. En dan maak ik het voor lietswoord van, hè, voor kleinwoord. Ik zei, en nou is het gebeurd. Tjoep. Ja? Ja. Ik sla de brei om en even later de week er weer. Ik zei, we beginnen weer. Ze snap even wel. Ja, hè? Ja. En je zit hier nou nog wat nooit te genieten? Ja. We zitten de Hey, bekomen joh, ik van. ga naar zoveel werk dit was. Hij zei, blijf nou eens een keer een dag even rustig. En blijf nou eens even thuis. Ah ja, En dan kan elke keer die keer misschien wat je de baas is. was het echt wel je in. Hoi! Hoi! Eentje is aan boord! Eentje is aan boord! Die vent. Zie je nou helemaal? Ik ken hem weer. Tuurlijk wel. Die vent. Wat die krab nou? Ja, heb je het? Oké, 1, 2, voeten af! Bijna. Ja. Kom, laatste stuk even. Leo, geef mij voet of zo! Ja. Dat was schijnig. Blijf. Brutus, ik blijf. Daar, blijf. Shut up. Brutus, shut up. Brutus, blijf. Wij hebben hier een gemengd bedrijf van leenwerk, agrarische dienstverlening en schippenhouderij. En daarnaast hebben ik nog alle jaren orenbesten. En het is nu maaitijd en wij hebben alle jaren jong spul op de boerderij.
Dat liet ze maatje slipt al uit. En dan sliepen en eten. Sliepen en drinken. En een pamper vol schieten. Daar hebben ze grut van. Nou maatje. Ieder heeft toch een malke daar? Nee. Dit is het ultieme naaienlip. Dit is een naaie onweest, ja. Dit is het ultieme naaienlippen. En even- 6 weken oud. Een investering voor in de toekomst. Sure, die moet leiders ook wat helpen en het personeel wordt alleen maar duurder met de crisis, dus we zijn er maar zelf maar ondergaan. Stil maar. Dus voor 60 cent hier hopen we dat deze wat helpen kan. Maar dit is Jezus Durk. Echte Friese namen. 6 weken oud. En naar beide pakers verneemt. Oké. Ja. En alles doet het goed, werkt het? Alles doet het Ja. goed en het werkt goed. Hard de jongens ook goed werken, dus Een hele gezonde jongen. overal past hem haast, dus dan kan er ondergaan. Ja, hij staat overal kleren hangen. Ja, overal kleur hangen, maar de liefste maat, maar die was eigenlijk snel wat onder de grote kant, dus dan kan er net jij ondergaan, maar Oké. hij kon er naar het rennen, dus dat wordt hem net. Dus de meestal even geduld hebben. Maar dan geduld, hij komt er al.